Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Dion Frida. Happy birthday to you. Hip hip. Hip hip. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 256, papi. Dat zou niet erg zijn. 56. Kom blaas jou kersie. Ai, Jannie. Kom eens goed heel. Je moet weer doen, man. Dit is nou voor die pollen in. Wat even. En die is ook voor die handen. En die is voor jou. Veel maag. En die is nog niet erg, was goed. Die is voor die body. En voilà, dat is voor. Psst, psst, psst. Dat toch weer van mij kan. Lekker. Want jy stink.